Jag kan fundera med en geschichte anfangen. Het handelt zich om een vuilhuis. Wer weet wat ik red wanneer ik van een vuilhuis reden doe? Zijn nieuwsgierig, hoeveel van jullie hebben een vuilhuis op je hof? Er zijn een deel. Aan wat denk je wanneer je aan je vuilhuis denkt? Wat zijn sommige dingen wat je dan im Gedächtnis kommen? Seid nicht blöd. Und was denkt ihr? Yes, veel betekent, nicht? Zijn wir dat hand. Nach das wat? Waar is ik naast dat buren? Ja. Een geschichte van een man die gleich ook zei veel. En interessiert sei met veel en die te beobachten. En so zij hand in zijn area jeder jaar hand ze een uitroep waar mensen uit de kerk dingen uitbrengen doen. En dan wordt dat op den uitroep verkauft en dan al dat geld wat het van den uitroep geeft, dat gaat dan nu er schuld. So dat nennt zich de schuluitroep. En zo. Dus een dag als ware schuluitroep en hij voert ook naar den uitroep. En dan zet hij door dat er is een vuilhuis wat door is aangebracht worden. Dat is een nata jong van dat dorp waar hij woont. Wat zich heeft zeer veel tijd genomen om dit vuilhuis te bouwen. Dat is een vuilhuis, dat is een tweestöckig huis. En dat heeft even kleine vensteren erbij en een paar kleine deuren. En dan buiten heeft het een dekraam en een schmakke tuin dus am dekraam. En dan heeft de jongen zich nog tijd genomen en heeft dat schmackt gevorft. Van tweekleurig gevorft, dat is een zeer schmackig vuilhuis. En dan interessiert dat zeer. Hij denkt zo, dat vuilhuis, dat wil ik niet kijken. En hij uitroep vangt aan en hij kauft zich dat voor een fijne prijs. Aan waar je een huis dan vangt hij aan te denken, wat deed nu met dit vuilhuis? Waar wil ik dat gaan? Waar wil ik dat gaan staan? Waar wil het passend zijn op dat hof, dit vuilhuis aan te doen? En zo hij denkt aan verschillende dingen. Hij denkt aan dat wanneer hij dat irgendwo wordt bloß op ihr hand zaten, dan dat wordt niet veel mijn. Dat wordt een stich zijn. En het wordt zeer einfach zijn voor koeters en allerhande dieren te komen en zich de velden, de kleine veldjes eruit te halen. Zo hij is thuis als hij gaat naar zijn stal en hij vindt een fijne, lange, fire bij fire braad en brukt dat als een pool. En zo dan wil hij dat doen opzaten. Nou, waar willen ze dat nu gaan? Hij gleicht ook zijn gras te snijden en zo wat er staat. Zo wanneer het irgendwo meer op een gras is, dan is dat een stich. En zo hij zegt, oh, du, die aan de kant hof, du is een klein beetje eiwit, du zijn zo'n bein. Du krijgt op de grens, dicht bij de grens. Du wordt een fijne stad zijn. Zo hij groef zich door een lach en dat in pool erin en zat zijn vuilhuis erop. En check moedig ver weg, nu veel beobachten. En dat is natuurlijk niet lang, dan zijn die veel door en die hand te kleine. En hij enjoyt dat, hij gaat het schijn met zijn vuilhuis en zijn vuil door. Een dag als hij dat hij gras hebben, checkt hij naar zijn vuilhuis en op eenmaal zet hij door something wat hem überraschend dat. Hij zegt dat dit vuilhuis is ganz dicht bij aan een boom en op den boom is een 6 zo lange slang. En die slang die merkt, hij kan zijn dat hij sticht af aan zijn lawnmower en gaat dichterbij en checkt dat is een lange, vette slang. Een slang wat er veel te eten gehad. En
Die Schlange beobachtet, das ist ein großer Baum hier dicht bei das Fellhaus. Und so die Schlange ist sehr klug gewesen. Der ist am Baum abgekrochen, weit höher aus dem Fellhaus als. Und so dann sind die Baumäste, das steht rüt, dann krept die Schlange am Baum aus rüt, sobald der Baum aus ganz rauf bin dat, und dann somehow dreht er sich um und fällt drauf bei dem nächsten Baum aus und bringt sich immer weiter dichter bei, dichter bei, dichter bei, nur das Fellhaus. Und so holt seine Schrotflint und merkt schon, dass die Schlange niemals weiter wird viel eten. Als ich ein bisschen über die Geschichte nur denken, dann dachte ich an uns Leben. Wir auch haben alle ein Leben. Wir haben alle ein geselliges Leben. Und wir tun uns bastet vielleicht, zum sein uns geselliges Leben abbrechen. Wir wollen mal ein klein bisschen so denken, dass die kleinen Feldjes und das Feldhaus, das ist uns geselliges Leben. Jeder einer hier, was Jesus angenommen hat, der hat geselliges Leben an sich. Wir sind auf verschiedene Städte. Some von uns haben vielleicht kurz angefangen im Kampf, some von uns sind ein bisschen ältere Feldjes. Vielleicht mehr Reit fliehen. Vielleicht some von uns sind Älteren, was mehr Feldjes gebracht haben. Und wir tun uns alle das Beste vielleicht, menschlich gedacht, kriegt es das Mann mit seinem Feldhaus dort, wo wir eine feine Stadt sein für mein geselliges Leben. Wir haben eine feine Kirche, wir haben eine feine Schule für unsere Kinder. Wir probieren uns aus dem Stich zu holen von der Welt. So steht es alle gut. Aber mit all uns Denken, all uns gut fertig haben, das geht noch nicht so, dass wir denken nicht an den Baum und wir denken nicht an die Baumaster. Sieh das Mann, als er seine Schlange schon abgerimmt, oder die Schlange, dann ging er nach und dort seine Baumaster übertrimmen, dass keine Schlange war, die kann dich bekommen. Und so mit all uns bastet, wir können auf einmal vergessen von Baumaster in uns Leben, wo die Schlange bekommen und uns kann uns geselliges Leben wegnehmen oder wings sehr durchhauen. Was sind die Aster in uns Leben? Oder wo können wir gegen diese Aster, wo können wir gegen diese Schlange stehen? Wir wissen, dass das ein Satan, die will sehr gern, wenn er uns alle mutlos, mutlich halten. Erst in uns persönliches Leben und dann auch in uns Familienleben. Die wird von uns, was haben Kinder, zusammen haben, wir wissen, dass das ist eine Arbeit, eine große Aufgabe, Kinder abzutragen für den Herrn. Das kommt nicht von selbst. Immer weiter sind die verschiedenen Versuchungen, die in unsere Familien ankommen, und wir wissen nicht, warum oder wo wir hier durch. Und so, das sind some von den Aster, das sind some von den Schlangen, die die Aster brauchen. Und so, das braucht, dass wir eine starke Gemeinschaft haben mit uns Gott, dass wir starke Gemeinschaft haben mit uns Jesus, denn dass wir können wacker sein und aufmerksam sein in uns Leben, denn dass morgen für die Schlange ganz bei uns Haus ist. Dass wir dort morgen für die letzte Aus aufbreitet und den Schlange nur ans Haus bringen wird. Und so wir fallen zum Vers bei, was wir lesen tun im Epheserbrief, das 3. Kapitel. Ich werde Eva lesen. Epheser, das 3. Kapitel, wollen in Vers 14 anfangen. Und das ist ein Gebet, was Paulus hat für die Kirche. Und wir wissen, die Kirche ist abgemerkt von Menschen. Menschen, das ist du,
wat an Jesus glauben doen. Dat die Menschheit, wat die Kirche abmerken dat. Und das ist Paulus Anfang, dat Epheser 3, das 14. Vers. Das ist, woran ich für unseren Gott in Fuder knien do. Von ihm kommt die Nomen Fuder für alle Familien im Himmel und auf der Erde. Und ich bete für jünt, dass er, du noch als Heilig und eine Herrlichkeit ist, jünt Kraft schenken mag, durch seinem Geist innerlich stark zu sein, dass Christus durch den Glauben beginnt am Hort wohnen macht und dass je mochten und Leib fast gewartelt sein. Ich bete auch, dass je mit alle anderen hell getauft mochten die Kraft kennenlernen, wodurch entschuldige mir, wodurch je begreifen kann, wo lang und breit, wo hoch und tief Christus in ihr Leib ist. Je sollen Christus in ihr Leib kennenlernen. Und der hat viel wieder als wie abfoten oder verstehen kann, so dass je Fallens und ganz haben möchten, was Gott für ihn hat. Indem die durch seine Kraft viel mehr an uns tun kann, als wie uns denken oder verstehen kann, dem trifft alle ihr in der Gemeinde und in Christus Jesus durch alle Zeit in alle Ewigkeit. Amen. Als ich diese Vers lesen, das erste Ding, was mich keiner die Ohren aufmerkt wird, der erste Satz, was wir hier lesen, das ist, woran ich für unseren Gott und Vater knien do. Dann dachte ich, in was ist es dort nu? Na, hier ist Paulus, ein großer Evangelist, was er al viel belebt hat in seinem Leben. Was er sehr treu was, was al viel Menschen hat nur Jesus gebracht. Und immer war als er bekümmert, Jesus zu predigen und für Jesus zu leben. Er hat al viel Verfolgung gelitten. Er ist sehr, sehr viel durch. Wir lesen in 2. Korinther, das 11. Kapitel von, wie viel er durch ist. Das ist eine lange Liste von Dingen, was er durch ist. Er ist hungrig gewesen, schlaflose Nacht, er ist kalt gewesen. Und immer kommt er bei den Punkt, dass er falls sich das nicht wird, dass Gott wird gewählt hat, zu dienen in das Wahrheit. Und so, hier ist das starke Christ. Sehr starker Christ. Warum braucht das so ein starker Christ seine Knien bieten dat? Oder was bringt das? Was bringt das bei dir, dass er sich durchknien dat? Sie, wenn wir uns durchknien, das ist was anderes, als wenn wir Saten in Beten tun, oder Stunden in Beten. Und wir uns knien, das hat eine besondere Meinung. Die Meinung ist, ich weiß nicht, dass ich das alle verstehen, aber ich kann nicht aus mir selbst. Ich knien mich durch. Ich komme nur somewhere, ich weiß mich nicht selbst. Und diese Abgabe, und das Verhältnis, ich weiß mich nicht. All meine Weisheit, all meine Experiences, ich weiß mich nicht. Aber ich komme nur wem, was er weiten dat. Und das ist mein Gott. Der Jesus, was an mir leben dat. Und ich knien mich durch. Das ist, wenn die Körper sein, dat ich weiß mich nicht, aber du Gott, du weißt. Und ich knien mich für dich durch. Und ich will von dir hören. Wir weiten, ich weiß nicht gerade, was alles ist durch Paulus in Gedanken ist durchgegangen, als er diese Verse geschrieben hat. Aber wir weiten, dass er nur Timotheus und some von den anderen Büchern, was er geschrieben hat im Neuen Testament, durch das er die Menschheit warnt, dass du eine Zeit kommt, wo das schlimm sein. Und wir haben alle unsere schlimme Zeiten. Das ist nicht, dass du bloß noch mal eine Zeit kommt, wo das schlimm ist. Nein,
krijgt es ik euch al sehen, dat de slang de wel amavara nu ans huis kom. Amavara fängt de woorden aus, dat we gleichen nu ans te kom. En Paulus is bezorgd dat hij en dat de toekomst de christenheid, de kerk, dat die worden sterk zijn. En hier is wat hij beden deed. De eerste ding in 15e vers, daar redt hij van dat we hebben een noem wat we trouwen doen. En dat is de noem Christus. 15e vers van, am komt de noem Vader voor alle families im Himmel en op de aarde. En zo, en jeder einer van ons heeft een hingernoem. Ik zijn en dik, samen van jullie zijn, wat immer dat dan is. We hebben alle een hingernoem. We hebben een noem, een familienoem wat we trouwen doen. En dat is ons, geeft ons een vrede. Ik weet dat nog, krijg als mijn oudste jong geboren wie. Ik vrees me dat mijn hingernoem, die wordt nog een generation wiederleven. De noem, die wordt blijven. En zo, alle van ons hebben ook een hingernoem, die wat aan Jezus zijn, wat aan Jezus geloven. We hebben God zijn noem op ons, we nennen ons Christen. En een Christ, wat meint het? En als de mensen, een apostelgeschichte, als de mensen wordt aanvangen Christen te nemen, dat meint zoveel, ze weer Christus, ze hebben den wandel van, zoals Jezus geleerd had. Ze weer een mensheid, wat is het deed, als wat Jezus gedaan had. Dat is wat dat inhoudt, wanneer we ons Christen nemen. We zijn Christen en God is ons Vader. So we dragen de noem van God met ons. We weten dat is wichtig manchmal in ons leven, dat we ons noem goed houden. Krijg zo wichtig ook is het, dat we Jezus zijn noem hoog houden en dat we eenmaal im Nieuwe Testament zegt het, dat zo wandelen in je leven that act worthy of your calling. Dat zo je wandel gaan dat weet is, dat het bewijst je schaatsen dat wordt, dat je God zijn noem trouwen doen. En dan is 18e vers, vraag Paulus God, hij beet voor de kerk, zodat hij voor die en voor mij gebed, dat God ons wordt de dingen schenken. Hij heeft je vijf dingen wat hij nu vrouwen deed, en dat God die dingen wordt schenken, door nou als hij rijk en die is. Zo, hoe rijk is God? Zie, wanneer we wordt vrouwen, ons nu geven zoveel als te geven kost. We hebben nu maar bloos van geld reden. We worden verschieden veel geven kan. Some van ons worden hostig uitraan. Andere van ons worden vielleicht een klein beetje meer kan. Maar hoe rijk is God? Hoeveel heeft God? We lezen in Offenbarung, de laatste boek in de Bijbel, van waar de hemel zit, waar het door alle is, waar schijnt door is. En we kunnen bloos niet anders denken, als bij God wordt het niemals alle. Zie, Paulus vraagt hier niet, nu ergens een mens met de menselijke haben gaat, of een mens met zijn menselijke wijsheid, of een mens met zijn menselijke genade. No, hij vraagt hier dat God ons dat wordt schenken, nu zijn rijkdom nu. Hoeveel is dat? Dat het heeft niemals een een. God zijn genade heeft niemals een een. God zijn lijf heeft niemals een een. Dus Emma Maya. God zijn de bloed, dat raadt niemals uit. Dat heeft al veel duizenden mensen reingewaschen van ihre zin. En dat bloed is vandaag nog Emma krijgt ze goud als het jaren trivia. Dat raadt niemals uit. God zijn kracht. Wanneer we mal aan denken doen, voor 6000 jaar heeft God deze wereld gehouden. En heeft het wieder geschaft hier. En hoeveel mensen zijn voor ons niet al geleefd en zijn waren gestorven.
Wieviel Christen sind du nicht gewas? Gott hat die Christen immer gehalten. Zweimal ist Gott uit Kraft gerannt. Von der die Kraft ist nach Hammer, krijg ze groot en krijg ze sterk. Te mij die in ons leven halten, met onze asta en aan die slang wat ons allemaal willen toesturen, als die zijn gewas voor andere mensen. So wat zijn die dingen waar Paulus hier nog vraagt dat de mensen, de christen, worden sterk en zijn en dat God dat wordt schenken nu zijn rijkdom nu. Het eerste ding dat zij worden sterk zijn en geest en enelja mens. We vinden dat daar zien in geest innerlijk sterk te zijn. Dat we aan ons innerlijk worden sterk zijn. Zie, Paulus, die vraagt hier niet, en hij is ons hier een zeer goed voorbeeld geweest. Ik reed eerst een klein beetje van hoeveel zware tijden Paulus is doorgegaan, maar hier toe in zijn leven. Het neemt zich zo so te verstaan, dat het niet lang nadat dat hij dit brief geschreven heeft, dat hij heeft zijn leven gegeven voor Jezus. En zo, hij is ons voorbeeld geweest in dit. Hij is een zware leven doorgegaan. We willen kunnen zeggen dat van het moment wat hij Jezus trafen dat op den weg naar Damascus, maar dan heeft hij een veel leger leven gehad als nadem. Nadem is hij al deze schwierigheden doorgegaan. Maar hij heeft een vrede gehad. En hier is dit ook in dit gebed. Hij vraagt niet te God dat hij ons weg wordt leeg maakt. Dat het alle wat gepeefd zijn. Dat het geen lachen im weg wordt zijn. Dat er niemals wat een aak zijn, een scherpe aak. Dat het alle wat schijn zijn. Nee, dat is niet nu wat Paulus gebeden dat. Hij bedt hier dat we worden sterk zijn am innerlijke mens. Dat krijg en don't, wat er komt, we worden sterk blijven. We worden staan kunnen. Mir fällt je Geschichte, wat we im Oude Testament in Daniel lesen doen van de 3 mannen, wat de zoon voor den koning zijn grote beeld zich doelknijden dat aanbeden, wat duiden ze? Ze duiden dat niet. We hebben dat niet duiden, wat willen ze met die doen? Dan willen ze in des oven schmieden. En dat muziek gespeeld en alle mensen het veld door, except voor deze 3 mannen. En die 3 mannen wordt voor een koning gebracht. En de koning vraagt hen waarom zij niet gedaan heeft wat hij heeft verlangt. En ze zeggen, ze willen dat niet aanbeden, because zij dienen in God. Zij dienen God. Zij zijn einverstanden met God. En zij doen die dingen voor God. Krijgen doen wel schwierig. Dat wordt zijn. En dan is de koning daar. En hij merkt dat veel heiter. En some van de woorden wat mij uitkomt uit die geschichte is dat de 3 mannen, weet wat ze zijn? We geloven aan een God. En des God kan ons van dit 4 raden. Hij kan. Dat is zo sterk als we geloven wat ons God is. Hij kan. Aber even wanneer niet wordt, we worden danach nicht nur den Aufgabe beten. Wir wollen für Gott leben. Krijgen don't. Wir weten Gott kann. Aber als hij wordt, dat weten wir nicht. Aber even wanneer nicht wordt, wir stehen vast op dit versprechen ans Gott gegenüber. Dat is een Beispiel van een sterke, innerlijke mens. Voor hij even wat de schwierigheden komt, hij al ganz entschieden is, krijgen dan wat mij aankomt, ik dien God. Paulus vraagt hier niet dat het alle wat leeg zijn. Nee, hij vraagt God im Gebet, geef ons dat we worden een sterke, innerlijke mens zijn. En er bijna komt dat we worden die kracht hebben
Jesus is die wat ons den jas geeft, de kracht geeft. En Ezekiel, das 38. Kapitel, so ja wundervolle Vers. Du leest het van, lezen we van wo Gott is die wat ons God uit Stein, wat er van Stein is, uit Fleisch wat merken. Dat meint so viel, ver wie becheert wir, dann wird es Allah Gott. Dat wir nicht reich. Und dann als wir Jesus annehmen, dann auf einmal wird wie Weg. Und dann kann Gott mit uns was anfangen. Und dort ist, wenn wir dort getan haben, dann haben wir einen Weg gehabt, nur Gott. Und wir sind ganz entschieden, mit uns Weg gehabt, dass wir wollen selbst nicht tun, als für ihn leben. Wir wollten, in 2. Korinther, da sagt es, dass der büdelige Mensch, der stirbt, jeder Tag. Ich war ehrlich, noch nicht so alt, aber ich bin 40 Jahre alt, ich war einer, kann nicht mal die Dinge tun, was ich kann tun, 20 Jahre drei. Das fängt an, hast ja weiter tun. Jeder Tag war ich an, dass mein üdlicher Körper, der stirbt. Mit dem Wort es werden ja. Aber uns ähnlicher Mensch, der darf gleich. Uns ähnlicher Mensch, der ist nicht abhängig von uns Körper. Uns ähnlicher Mensch, der ist abhängig von Gott in seiner Kraft, nur sein Reichtum nur. Zweite Denken, was Jesus, Paulus hier fragen, das ist, dass Jesus an uns Gott durch den Glauben wird beenden sein. Und wir finden dort im 17. Vers, dass Christus durch den Glauben bei uns am Hort wohnen macht und dass die mochten ein Leib fast gewartet sein. Woran fragt Paulus hier, dass Jesus in den Hort durch den Glauben macht leben sein? Ist das nicht, was es braucht, um Christ zu werden? Absolutely. Das ist krank, was es braucht, um Christ zu werden. Jesus in uns Hort nantragen dat. Dat hij ons te leven heeft. Maar dat braucht noch mehr. Ich glaube, Paulus, der will hier haben, dat soll nicht bloß eine Erfahrung sein, was wir mal 20 Jahre 3 haben gehabt. Nee, dass Jesus der wohnt da. Und dat wir holen dort abreich. Wir sind up. Zwischen mir und Jesus ist es up. Wir lesen sein Wort und wir finden die Kraft bin. Wir können Dinge verstehen, was wir euch nicht verstehen haben können. Nee, dat alles, wenn wir durch im Leben gehen, wenn wir zur Arbeit fahren, wenn wir bei der Arbeit sind, wenn wir in Haus kommen, wenn wir mit uns Schnurrbär verteilen, dat immer war, das Ding, was uns immer war, dich Gedanke ist, was wir immer war, nur an denken tun, ist, dass ich bin ein Christ und Jesus wohnt in mir. Wo kann ich mitteilen? Und dass wir nicht von der Welt beeinflusst worden, nee, dass uns Einfluss kommt durch Jesus. Das ist, was es meint, ein Part von was es meint, dass wenn Jesus in uns Hort wohnen wird. Das ist nicht bloß, dass er das einmal eingetragen, als wir uns betieren. Nee, er wohnt da. Und wenn er im Haus wohnen wird, dann ist er durch einer, Eindäumer, und der fragt, und der hält das Haus Schmack. Krijg so ist es mit Jesus in uns Hort. Er wohnt da. Und einmal war er ja zu sein, hier wohnt Jesus bei. Und unsere Gedanken gehen durch. Nächste Ding, was er fragen, das ist, dass wir gewartet sind in Gott seine Leib. Dass wir durch Fuss gewartet werden sind in Gott seine Leib. Dass wir in Krieg sein als ein Baum. Zie, dat je verschiedene Bäume. Dat je zo'n Bäume, die wassen vielleicht dicht beim River ab und da hat immer viel Wasser. Wenn die Krieg einmal abdrehen, die können nicht stehen. Die Wurzeln sind nicht deep gewesen. Aber das jeftet nach so einer Sort Bäume, was in Städten, in Ländern wassen down, wo es sehr wenig regnet. Das gibt so eine Sort Baum, was about 150 Schau deep an die Erde ihre Wurzeln hat. Deep gewurzelt. Und das wie Paulus, der fragt nu, Jesus, Gott nu, dass uns
Christenleven en God zijn lief geworteld wordt zijn. Dat we werden kunnen verstaan hoe groot zijn lief is voor ons. Dat we dat werden kunnen verstaan hoe wertvoll wie in Jezus zijn ogen zijn als de mensheid. Paulus, die beet hier. We hebben een beetje afbaken. Ik hoop in ons leven, als het maar een tijdje was, een verhältnis vielleicht. Vielleicht is het met die vader, met die mama, of met een broeder, een zuster, of met een vriend. Bloos een tijd, wo die mal so fallen Duits, nu krijg, feil ik niet, zoals van mij weer gleichen dat. Krijg nu. Some van ons haben dat vielleicht mehr einmal beleefd als andere. Aber ich hoop in jeder einer, der weiß dann wenigstens, von was ich reden will. Krijg nu, weet ik, dat mir wordt gegleicht. Paulus wil haben, dat wir sollen uns nachdalen, so statt fallen. Wir sind uns wordt gegleicht, bei Gott. Seine Leib wird niemals uitdran. Gott gleicht uns. Jesus gleicht uns. En het nächste ding, wat hij nu vraagt, is dat we worden abgeveld zijn van God. Al die dingen wat bij God hier. God zijn genoeg, God zijn medliden, zijn barmherzigheid. Dat we dat we worden eerst in ons hart vallen van God, ons ging even. En dat we dat ook worden kunnen widerreken naar andere mensen. Je ziet, er zijn in de 1500 jaren, ik geloof weer dat dan, als de Mennoniten daar aanvang duiden, dan dit is de roep wat de Mennoniten hadden. En dat weer van de mensheid zich weer optrafen. En wenn op einmal een man oder eine Frau wir, en die wir besonders lieftoelig, die wir besonders sanft, die wir besonders mitleidig en besonders pleasant zum Rama zijn. Die Menschheit, die Weltmenschheit, Rama, die wir dann al bloß gedacht haben, dit moet een Mennonite zijn. Dat wir die Ruf wat ze hadden. Haben wir dort nach einmal? Zijn we nog einmal besonders lieftoelig? Wenn Menschen mit uns in einem anderen Umgang haben, was für einen Ruf haben du? Da wir dort widerreden, die Gnade, die Leib, da wir dort widerreden, dass Gott uns das gegeben hat. Mag Gott uns nu sein, mag Gott uns halten, dat we zo vol van Jezus worden zijn, zo vol van God zijn leven in ons leven, dat we het allemaal waren. Christus des man. Hij wordt het aan als de slang nach Saschau afgebouwd van dat vuilhuis, dan kan hij die opbrengen. Mocht we zo opmerksam zijn in ons leven, mocht we zo opmerksam zijn in het leven van onze kinderen en ons noben, dat we allemaal waren, einander ons kan denken houden en ons weten laten, hey, hier is een os wat er veld afgesneden. Hier is een slang wat er wel komt. Dat we kan grond houden, dat we kan sterk zijn in ons geloven. Mocht God in jeder einem zijn. We nog beten. God, ik kom naar die van jou 's morgens en ik dank die zeer voor die woord. En er zijn zoveel dingen wat we nog kennen uit deze farge uitnemen. Maar we beten dat u ons nu zijn en dat u ons dat duidelijk merken wat het meint, zo te leven als Paulus hier wil gaan van de mensheid, hoe hij nu beten en nu vrouwen dat. We beten dat u ons nu zijn voor het evangelie vandaag en voor het evangelie van de week. Help ons dat we kunnen opmerksam zijn in ons leven. Dit beten we in die naam. Amen.